Een hele goede avond. Fijn dat u weer met zoveel mensen gekomen bent om onze Heere lof te zingen. Voordat wij verder gaan en ik u voorga in gebed, wil ik eerst een psalm lezen. En wel psalm 96. Daar staat boven, loflied op de komst van de Heere. Zing voor de Heer een nieuw lied. Zing voor de Heere, heel de aarde. Zing voor de Heere, loof zijn naam. Breng de boodschap van zijn heil van dag tot dag. Vertel onder de heidenvolken van zijn eer. Onder alle volken van zijn wonderen. Want de Heer is groot en zeer te prijzen. Hij is ontzagwekkend boven alle goden. Want al de goden van de volken zijn afgoden. Maar de Heere heeft de hemel gemaakt. Majesteit en glorie zijn voor zijn aangezicht. Macht en luister in zijn heiligdom. Geef de Heere gezagten van de volken. Geef de Heere eer en macht. Geef de Heere de eer van zijn naam. Breng offers en kom in zijn voorhoven. Buig u neer voor de Heer in zijn heerlijke heiligdom. Beef voor zijn aangezicht, heel de aarde. Zeg onder de heidenvolken, de Heere regeert. Ja, vast staat de wereld. Ze zal niet wankelen. Hij zal over de volken op billijke wijze recht spreken. Laat de hemel zich verblijden en de aarde zich verheugen. Laat de zee bulderen met al wat ze bevat. Laat het veld van vreugde opspringen met al wat erin is. Dan zullen al de bomen van het woud vrolijk zingen voor het aangezicht van de Heere. Want hij komt om de aarde te oordelen. Hij zal de wereld oordelen in gerechtigheid en de volken met zijn waarheid. Ik mag hier voorgaan in gebed. Heer onze God, schepper van hemel en aarde, u die ook onze schepper bent, u die een mens een stem gaf, een stem die we mogen en kunnen gebruiken om uw naam groot te maken. En dat geeft ons een grote verantwoording. U roept ons op om getuigen van u te zijn. Maak ons daartoe bereid. Wij mogen hier samen zijn om te zingen. Laat dit zijn tot eer van u. En dat de liederen die wij zingen ons dichter bij u te brengen. Misschien wel voor de eerste keer. Er zijn hier mensen die vreugdevol in het leven staan. Geef hen dankbaarheid. Hier zijn ook mensen met een bezwaard gemoed. Heere, troost hen en bemoedig hen. Dank u, Heere, dat u dat wilt doen. Bekwam Jaap op het orgel en zegen ons allen, Heere, uit genade. Want, Heere, dat is ook het thema van dit samen zijn. Door genade alleen. En, Heere, wij mogen door genade van uw genade zingen. Dank u wel, Heere, dat die mogelijkheid er is. Heere, zegen ons zo. Uit genade om Jezus wil. Amen.
Fijn dat we zo met z'n allen hier mochten zijn. Wij hebben gezongen over kerkmuren heen. Dat kunnen we zien. Er zijn zoveel verschillende mensen hier in de Peterkerk. En we hebben allemaal het ene nodig. En dat houdt ons vast. Wij gaan samen danken. Ik mocht even van de kosten doorgeven. De zijdeuren zijn ook open. Als u daaruit wil, dan kunt u daar ook uit. En ik stel voor om samen deze zangdienst te besluiten met dankgebed. Heren, waar bent u trouw? En waar bent u groot? En Heren, gij gaf ons onze stem om dat te vertolken in ons lied. Dank u wel, Heren, dat wij dat hier zo in vrijheid mochten doen. Heren, als wij om ons heen kijken, dan zijn er zoveel mensen, zoveel volken die in een oorlog moeten leven. Mensen die worden verdrukt om hun geloof in u. Heren, wij willen bidden voor uw volk Israël. Heren, geef toch een oplossing daar in het Midden-Oosten. Wat is er een verdriet en wat is er een strijd? Een strijd om het ene stukje land. Heren, maar u hebt toch uw volk belofte gegeven en daar mogen wij op staan. Heren, ga met een ieder van ons. Heren, allemaal verschillende mensen. Mensen met verschillende achtergronden. Mensen met verschillende zorgen. Hier is ook veel verdriet op ons dorp. Als wij zo lezen in de krant, zijn er 8 mensen overleden in de afgelopen week. Heren, wil gij trooi bieden aan die families die zo diep zijn getroffen. Dank u wel, Heren, dat ook over deze mensen het evangelie mocht klinken. En dat er redding is voor een ieder die gelooft in u. Heren, ga met ons ook als wij alleen naar huis gaan. Heren, laat hen niet in de steek. En daar mogen we ook op bouwen, Heren. En ieder die u aanroept in de nood, dan is uw gunst oneindig groot. Heren, ga met ons mee. En ieder naar zijn huis. Bewaar en spaar ons ook de komende week weer. En nogmaals, Heren, dank u wel dat wij hier zo samen mochten zijn om uw naam groot te maken. Dank u, Heren, dat u ook, Jaap, bij wilde staan in het bespelen van het orgel. Dat u mensen talenten geeft om te kunnen musiceren. Heren, wat is dat groot. En daarvoor willen wij uw grote naam hartelijk dank zeggen. Heren, ga met een ieder van ons. Uit genade, om Jezus wil. Amen. We zingen het laatste lied en dat doen we staande. Zover als u dat kunt. En ik wens u wel thuis en een goede week.